Overdag is het gewoon rustig in Snake. Maar de afgelopen avonden was dat wel anders. Al meerdere avonden deze week steken groepen jongeren zwaar vuurwerk af en zorgen ze voor overlast. Ook kinderen uit Snake krijgen de onrust mee. Ik hoorde heel veel vuurwerk. Dat vond ik super irritant. Ik heb gehoord vuurwerk, maar ik kon niet slapen. Dat je kind ervan wakker ligt, wat vind je ervan? Ja, een beetje triest, een beetje jammer. Ja. Het gebeurt dus allemaal hier, in de Friese stad Snake. En dan vooral in de wijk Noorderhoek. En ook als ik hier vandaag in de wijk aan het rondlopen ben, dan zie je die groepen jongeren. Je ziet ze gewoon over straat lopen met z'n allen. Sommige kinderen wilden daardoor ook niet met ons praten als de camera aanstond. Als de camera uitstond, dan zeiden ze dat ze die groepen jongeren best wel eng en spannend vinden. Al helemaal 's avonds, want dan lopen ze met zwaar vuurwerk en steken ze ook dingen in de fik. Dat was ook niet echt leuk. Een paar knallen, echt heel hard ook. Ook gewoon verboden, vind ik. Dat is mijn mening. Ik vind het echt super vervelend. Ook afgelopen nacht ging het weer mis. Jongeren hadden op social media opgeroepen om 's avonds de straat op te gaan. De politie heeft toen zelfs meerdere jongeren gearresteerd. Zij zijn later wel vrijgelaten. De politie en de gemeente Snake wilden vandaag niet voor camera met de NOS praten. Gisteren praatte de burgemeester van Snake wel met Friese journalisten. Toen zei ze dat ze de vernielingen onacceptabel vindt. En ze willen ook met de ouders van de jongeren in gesprek. Er zit ook een groep echt jongeren bij. Maar stinken aan een Ierstolven. En daar willen we echt de ouders aanspreken om met die benen in gesprek te gaan. Ook de kinderen hier hopen dat de onrust snel ophoudt. Dat ze dus het gaan stoppen. En ik hoop dat ze het vuurwerk in beslag gaan nemen. Het is gewoon niet goed.